Ja, ik ben eigenlijk begonnen met kleren maken toen ik op de basisschool zat. En ja, toen ik dus de communie ging doen, had ik zoiets van, ik wil mijn eigen jurk maken. Ja, ik vond het zo leuk en ik ben eigenlijk niet meer gestopt. Ik vind het heel interessant hoe kleding een verhaal kan vertellen. En sowieso als je mensen op straat ziet wat ze dragen, dat vertelt toch altijd wel iets over wie het is. Maar ook, ik vind het ook wel cool om juist kleren als kunst te gebruiken en daardoor onderwerpen die ik belangrijk vind met mensen te bespreken zonder ze direct aan te spreken. Het is gewoon heel erg leuk om jongeren van je eigen leeftijd die ook creatief bezig zijn te leren kennen. En het maakt helemaal niet uit of dat in DJ of in fashion of whatever is. Het is ook heel erg leuk om samenwerkingen te zoeken met die mensen en elkaar te inspireren. Dus zie je niet als een wedstrijd, maar als gewoon een mogelijkheid om heel veel interessante mensen te ontmoeten.